This is a young motivational speech from Tylen Smith. WCW. Ik ga niet voor jullie motivating. Ik wil jullie meer favor doen en jullie moeten zelf motiveren. You get me? Because je aan ons strijd paraat man. Ons als mensen moeten op of wachten voor andere mensen om voor ons te motiveren voordat ons gaat goed voelen voor dingen. You get me? Because ik ga nu een example maken met mij. En die ogen als ik opsta en ik boos met aan wat, dan kijk ik me niet spelen, zeg ik mezelf. Dat is zo hond. En dan lach ik aan mezelf man. Verstaan ze van, laat ik goed voelen. You get me? So, wat ik wil jullie zeggen is, motiveer jullie zelf man. Zij weet waar en zij wil go in die leven. So, soms kan mensen wel motiveren, maar dan is je asem. Wel hulle nie, ze moet vorentoe gaan in die leven nie. So motiveer jezelf. Vanuit jezelf motiveer, dan gaan ze goed voelen. Because net zij weet waar en zij wil go. So, wat ik wil zeggen is, motiveer jezelf elke dag. W motivational speech. Tylen.